Dit is het RTVA-nieuws van vandaag, vrijdag 27 maart, gevolgd door het weekoverzicht. Vanochtend werd maar weer eens aangetoond hoe afhankelijk we zijn van stroom. Vele gemeenten in Noord-Holland en Flevoland waren vanochtend de dupe van een stroomstoring die werd veroorzaakt door een mankement in het hoogspanningsstation in Diemen. In wijkcentrum De Meent was de stemming gezellig. De dansgroep zat lekker aan de koffie, want er was geen muziek om op te dansen. De beheerder had zijn donkere kantoor ingeruild voor een tafel met een sfeervolle kaars. En de kinderen in de sporthal mochten terug naar school om buiten te spelen. Nou, we wilden zojuist gaan beginnen aan de les Funky in Amstelveen. We zijn hier nu bij de Willem-Alexander School. En we wilden daar aan een honkballes gaan beginnen. Met groep 3 van de Willem-Alexander School. En plotseling viel het licht uit. Dus noodlicht was nog wel aan. Ze konden elkaar nog wel zien, alleen geen sportles meer uitvoeren. Het ziekenhuis Amstelland was goed voorbereid op een stroomstoring. Daar zijn vaste procedures voor. In eerste instantie natuurlijk inventariseren wat er aan de hand is. Ik bedoel, waar het vandaan komt, de stroom. Of dat een regionaal probleem is zoals nu of een lokaal probleem. En daarna draaien onmiddellijk binnen een aantal seconden. Draait het hele ziekenhuis op een noodstroomprocedure. En dat gebeurt dus nu op dit moment ook. En daarna wordt systematisch gekeken. Wat moet je gaan doen met de programma's die lopen? En wat draait er op noodstroom? Wat kan gewoon doorgaan? En welke patiënten moeten eventueel afgebeld worden? Omdat het planbaar is en je dat op een andere dag, als er wel stroom is, wel goed kan doen. Ja. In winkelcentrum Groenelaan was de sfeer heel anders. De supermarkten en veel andere winkels waren gesloten. Vishandel Sier had er veel werk aan. Opeens viel alles uit. En dat was het. Dus inmiddels zijn we 1,5 uur verder. En de stroom is nog niet terug. Dus we wachten rustig af. En als alles uitvalt, wat gebeurt er dan? Wat zijn de gevolgen voor de winkel op dat moment? Niets doet het meer. Dus mijn koelingen vallen uit. Mijn bak overwerkt op stroom en de kassa's vallen uit. Dus we kunnen niet meer draaien. De wijkagent liep duidelijk aanwezig door het winkelcentrum om de winkeliers een hart onder de riem te steken. Dit is mijn winkelcentrum, ik moet hier zijn, zo zei hij. Om ongeveer 11:15 was er weer stroom in het winkelcentrum. De gesprekken over hoe gaan we het winkelcentrum sluiten werden afgebroken en de winkels gingen weer open. En iedereen was blij dat het voorbij was. Ja, we zijn hartstikke blij. Want dit scheelt, zoals ik eerder al zei, dit scheelt een heleboel. Dus we gaan er fris tegenaan. We spraken achtereen volgens burgemeester Jobke Vonk van Asmeer en daarna met lokale burgemeester Herbert Raad over de gevolgen van deze stroomstoring. Ik heb nog, voordat het telefoonverkeer plat lag, kon ik gelukkig nog met de politie bellen. Gaf aan dat zij op verkeerskruispunten, met name de N196, dat zij daar bijstand konden verlenen om het verkeer wat te begeleiden. En in de winkelcentra zouden ze kijken. Ik heb ze daar ook gezien. En onderweg naar het gemeentehuis lopend heb ik ook nog de brandweer kunnen spreken. En gingen naar de zorgcentra toe om daar bijstand te verlenen. En naar verluid zijn er 2 liftopsluitingen geweest. En daar hebben zij bij geholpen om die op te lossen. Bleef het raadhuis functioneren? Alles ging plat om even over 9:30. En de gemeentelijke loketten hadden zo rond 11:00 weer stroom. En toen is het ook pas weer open gegaan. Laten we sowieso dit soort stroomstoringen goed evalueren. Dit zijn goede testcases. Ik heb begrepen dat we in Amstelveen de loketten open waren. En ik wil dat natuurlijk wel even bekijken in hoeverre het in Aalsmeer, waarom dat gesloten was. En of wij geen noodaggregaat hadden. Het is goed om te bekijken. Maar dat gaan we evalueren. Ja, het openbaar vervoer, kijk, is hier in Amstelveen natuurlijk voornamelijk bussen. Maar als het gaat alles wat met stroom te maken heeft, dus met metro's en dergelijke. Ja, dat is natuurlijk allemaal wat lastiger. We hebben wel een aantal zaken als het gaat om betalingsverkeer. Er kon niet meer gepind worden. Verkeerslichten die er allemaal uit lagen, betekent echt wel onveilige situaties. En gelukkig, nogmaals ook complimenten, iedereen reed ook voorzichtig. Ik heb het zelf ook kunnen zien vandaag. Ja, ook geen botsingen tot nu toe, voor zover wij weten. Dus dat betekent ook echt dat mensen ook echt opgepast hebben.
Ja, en dat is toch wel gewoon ontzettend fijn. Even een andere kant van deze zaak. Hoe bestuur je als gemeente zo'n complexe situatie? Wat er dan gebeurt bij zo'n situatie, het is natuurlijk niet alleen in Amstelveen, maar het werd dus ook in heel Noord-Holland en bijna voor heel westelijk Nederland. Dan wordt er meteen een noodteam bij elkaar geroepen. Mm-hmm. En omdat het zo breed was, is dat ook. Dan wordt er de bunker in Amsterdam wordt dan geopend. Mm-hmm. Dus daar zitten alle hulpdiensten. Wij in Amstelveen zitten samen met onze collega's uit Aalsmeer hier op het gemeentehuis. Mm-hmm. Met alle mensen van veiligheid en allerlei andere afdelingen. Zo houden we de vinger aan de pols. Dus als er wat nodig is in de stad, dat we meteen kunnen acteren. Gelukkig, nogmaals, is dat allemaal relatief goed gegaan. Politie heeft fantastisch zijn werk gedaan. Handhavers en brandweer was goed paraat. Dus wij houden hier vanuit Amstelveen de vinger aan de pols om te zorgen dat als er wat is, dat we daar meteen op in kunnen spelen. Naast de stroomstoring was er vanochtend een gaslek in de Westwijk. Bij de werkzaamheden rond het winkelcentrum was een gasleiding per ongeluk aangezien voor een oude waterleiding. Wat is de standaardprocedure tijdens zulke calamiteiten eigenlijk? Het is gewoon een standaardprocedure die de jongens volgen. Dat is eigenlijk een afzetgebied waar geen andere mensen binnen mogen komen. Daarom staan die bordjes daar. En dat je op attent bent dat je niet met een sigaret langs loopt. En welke maatregelen zijn er genomen? De toegangskranen zijn dichtgezet. En in principe is de leiding nu geblokkeerd en dan wordt die gerepareerd. Gisterochtend werd een koninklijk ontbijt geserveerd op de Willem-Alexanderschool. En als er geserveerd wordt, is tennis Richard Krajicek daar natuurlijk ook bij. Met dit koningsontbijt beginnen meer dan 1 miljoen kinderen op vrijdag 24 april de koningsspelen. Richard Krajicek, verantwoordelijk voor de koningsspelen, onthulde het ontbijt donderdag samen met Colette Kloosterman van Eert van Jumbo Supermarkten. We zijn het ontbijt aan het proeven voor de koningsspelen. Dat is 24 april en dan starten we met een ontbijtje en daarna warming up met een hele leuke sportdag. Maar je moet het ontbijt ook een beetje testen of het wel bevalt en we zijn hier... De Willem-Alexanderschool in Amstelveen. En voor mij is het een geslaagde test. Eten is gewoon belangrijk, hè? Zeker als je gaat sporten, maar dan om energie, voedingsstoffen in je lichaam te krijgen. Nog steeds is gebleken dat 1 op de 7 kinderen in Nederland niet ontbijt. En dus niet goed voor je sporten, maar nog belangrijker, niet goed voor je schoolprestaties. Dus we willen het belang een beetje laten zien aan de kinderen hoe belangrijk het is om te ontbijten. Maar ook om samen te ontbijten, dat het eigenlijk leuk is, even een moment met elkaar. De leerlingen van groep 6 van de Willem-Alexanderschool in Amstelveen mochten het koningsontbijt voorproeven. En dat ging op koninklijke wijze. 3, 2, 1, smakelijk! Ik eet altijd brood. Meestal 2 boterhammen met beleg en misschien wat kaas en dan een stukje fruit, vind ik lekker, wat melk. Een boterham met smeerkaas en 2 beschuitjes met haagsnoer. Ik ben elke ochtend thuis. Nou, vandaag dus niet, omdat ik op school weet, maar meestal wel. Uit onderzoek blijkt dat in 15% van de gezinnen met kinderen op de basisschool niet iedere ochtend wordt ontbeten. Dat moet anders, vindt supermarktketen Jumbo, die het ontbijt voor 3e jaar op rij verzorgt. Het is eigenlijk 3 jaar geleden toen de koningsspelen voor het eerst waren en ja, er kwam op van we willen graag een ontbijt. En meteen dacht ik van het is een geweldig idee dat gewoon ontbijt voor een sportdag ontzettend belangrijk is. Dat geeft de kinderen de energie om daar het goed te kunnen presteren. En daarnaast wisten we ook dat ontbijt, dat er nog heel veel kinderen zijn die niet ontbijten en dat is een prachtig moment om daar aandacht voor te vragen. Zodoende zijn we er toen op ingesprongen en 3 jaar later doen we het nog steeds vol enthousiasme. Het ontbijt is een combinatie van gezonde en feestelijke producten. Ja, zoals bruinbrood, melk, snoeptomaatjes zijn ook heel populair nu. Ik denk dat we nu vol van start kunnen gaan om de 24e het ontbijt te gaan hebben met z'n allen. Koning Willem-Alexander en zijn vrouw Maxima geven op 24 april in Leiden het startsein voor de sportdag. En dan nu het weekoverzicht. Vorig weekend vond weer de jaarlijkse vrijwilligersactie NL Doet plaats. Ook bij kinderboerderij Elsenhoven staken vrijwilligers de handen uit de mouwen. Daar werd de avontuurlijke speelplaats opgeknapt. Er wordt druk geklust en gebouwd door de vrijwilligers. En dat om deze avontuurlijke speelplaats weer helemaal klaar te maken voor het nieuwe seizoen. De boel wordt opgeknapt en er worden ook wat nieuwe onderdelen bijgemaakt.
Waar bent u mee bezig? We zijn een hutje aan het maken van wilgetenen en die moet even gevlochten worden. Zodat er een beetje body in komt en de kinderen niet de takken eruit trekken. De opknapbeurt wordt uitgevoerd in het kader van NL Doet. Dat is een initiatief van het Oranje Fonds. Deze jaarlijkse actie is in het leven geroepen om vrijwilligerswerk in het zonnetje te zetten. Ik ben naar de Gamma geweest om touw te halen en ja, nu ben ik tak aan het afvoeren en zo. Dus ik heb niet geholpen met vlechten, maar meer de dingen eromheen, zeg maar. En wat is er nou zo leuk aan? Nou ja, je levert een bijdrage, je doet iets gemeenschappelijks. Nou, wij doen iets hier in de open lucht. Je ziet echt iets, een tastbaar resultaat. De avontuurlijke tunnel is ondertussen al klaar en die moet alleen nog heel even getest worden. En je kan er ook lekker doorheen rennen, zoals hier, samen met oma. Loop jij harder dan oma? Ja, ik loop sneller dan oma. Okay. Dat ze mij niet kan pakken. Dat is leuk, hè? Ze doen een spel, hè? Ja, goedgekeurd dus. En daar doe je het uiteindelijk ook voor als vrijwilliger. Het gebouw De Hoeksteen in Uithoorn, dat door architect Rietveld is ontworpen, krijgt een nieuwe bestemming. Wat de bestemming wordt, is nog even afwachten, want er zijn meerdere opties, waaronder een museum. We hebben met twee groepen contact. We hebben contact met de vrienden van De Hoeksteen. Die hebben zich verenigd in de stichting 50 jaar Hoeksteen. En we hebben contact met de stichting Erven Rietveld. De Hoeksteen is namelijk een Rietveldgebouw. En de vrienden van De Hoeksteen, of Hoeksteen 50 jaar, die willen graag het gebouw bewaren. En de erven die in de stichting Rietveld verenigd zijn, die willen graag een Rietveldmuseum ervan maken. En we zijn nu aan het onderzoeken of dat mogelijk is. Is er animo voor een Rietveldmuseum? Nou ja, dat weten we niet. We hebben nu de cultuurcompagnie die met ons een traject ingaat om te kijken of dat haalbaar is. We weten wel dat het gebouw zelf voor Uithoorn belangrijk is. Het is een soort icoon. Als je met de bus aankomt, dan valt dit gebouw toch wel heel erg op. En heel veel Uithoornaars zijn lid van de bibliotheek en kennen het gebouw dus ook van binnen. Dus we denken wel dat het draagvlak is om het gebouw te behouden, in wat voor vorm dan ook. De iconische uitstraling van De Hoeksteen wordt door Uithoornaars gekoesterd, zonder om af te breken dus. Ja, dat is het zeker. Het is een gemeentelijk monument, dus we kunnen het ook niet zomaar afbreken. Maar het is natuurlijk ook een financiële kwestie. We hebben als gemeente niet veel geld om hier op toe te leggen. Dus ja, we moeten wel een bestemming vinden waarbij eigenlijk een ander investeert en er iets moois van maakt. Als het gebouw leeg staat, dan moeten we wel weten of het een herbestemming heeft of dat er toch iets anders mee moet gebeuren. Want zodra een gebouw leeg staat, dan raakt het in verval en dan gaat het geld kosten. Dus voor die tijd moeten we weten waar we aan toe zijn. Wethouder Herbert Raad gaat snel een stevig gesprek voeren met de GGZ, huisartsen en andere zorginstellingen om ervoor te zorgen dat zij betere informatie delen over demente ouderen die een gevaar zijn voor zichzelf en hun omgeving. Dit naar aanleiding van het rapport dat deze week uitkwam over de situatie rond de vrouw die 5 januari om het leven kwam bij de uitslaande brand in een van de Loggenflats. We vroegen de wethouder wat de belangrijkste conclusies van het rapport zijn. Alle partijen hebben allemaal hun werk gedaan, maar niemand heeft over zijn eigen tuintje heen gekeken of er niet wat meer nodig was. En er is geen integrale veiligheidscheck gedaan. Welke organisaties waren er betrokken bij de zorg voor deze mevrouw? Nou, bijna alle zorginstellingen die je maar kan verzinnen. De GGZ, huisartsen, allerlei andere instanties. En wat de onderzoekers constateren, dat iedereen zijn eigen ding doet. Dus niemand kijkt van, oké, ik heb wel mijn ding gedaan, maar moet er niet wat extra's gebeuren? Dus deze mevrouw had al eerder uit huis geplaatst moeten worden? Nou ja, kijk, achteraf gezien kan ik hier natuurlijk zeggen, ja, en dat is zo. Dat is natuurlijk heel makkelijk. Maar als je gewoon alles bij elkaar kijkt, ja, dan hadden we graag, dan had deze mevrouw, daar ging het gewoon niet goed mee. Die had er eigenlijk uitgemoeten, ja. Hoe gaan we dit nou aanpakken, zodat we dit niet weer meemaken? Vanuit twee kanten. In eerste instantie gaat het natuurlijk om dat we elkaar gaan aanspreken. Aan de andere kant zijn wij als gemeente natuurlijk verantwoordelijk voor die zorg geworden. En wat ik daar nou een voordeel bij vind, is dat wij natuurlijk ook die contracten gaan afsluiten. En aankomende jaren zal bij ons in die contracten samenwerking, het delen van informatie. Ja, dat zal wel echt punt nummer 1 worden hier. In Amstelveen bijvoorbeeld 1800 mensen zijn ongeveer hebben last van dementie. Maar je hebt maar een aantal gevallen waar je ziet waar mensen heel snel aftakelen, waar het een gevaar wordt. Kijk nou waar de risico's zitten. En dat kan die overheid altijd heel slecht. Dat je echt kijkt van bij 2, 3, 4%, daar moeten we wat extra's doen. Want dat kun je ook waarmaken en daar moet je ook zijn. Waarschijnlijk zal in het waterschap Amstel, Gooi en Vecht
een bestuurscoalitie komen van VVD, PvdA en Water Natuurlijk. Bij de waterschapverkiezingen van vorige week wonnen VVD en PvdA beide 2 zetels en kwamen op 5. Water Natuurlijk verloor 1 zetel en kwam op 4. De 2 laatste partijen willen in Amstelveen vooral de waterkwaliteit verbeteren. Wat vindt u van de uitkomst van de waterschapverkiezingen? Ja, een beetje dubbel gevoel. Ik ben heel blij omdat ik zelf verkozen ben. Mijn partij Water Natuurlijk heeft het ook op zich heel goed gedaan. We zijn de enige waterschapspartij die nog steeds in het bestuur zit. Maar we hebben ook een zeteltje verloren en dat stemt altijd een beetje droef. Er zijn 2 redenen waarop ik zeg van het is veel beter gegaan dan 6 jaar geleden. De eerste is dat de opkomst is verdubbeld, wat ik gewoon democratisch heel fijn vind, heel goed. En de tweede is dat wij als Partij van de Arbeid hebben gewonnen. En nu komen de coalitiebesprekingen. Hoe denkt u dat dat gaat lopen? Nou, net als bij gemeenteraadsverkiezingen of Tweede Kamerverkiezingen neemt in principe de grootste partij het initiatief. Vanavond is de eerste bijeenkomst voor coalitieonderhandelingen. Wij gaan voor weer een plek in het bestuur, zodat wij een zo groen en duurzaam mogelijk beleid door kunnen blijven zetten. Ik denk dat in ieder geval de VVD en de PvdA erin zullen zitten en wij zullen kijken naar een zo breed mogelijke coalitie. Wat is het belangrijkste wat de waterschappen de komende periode moet aanpakken? Er zijn nog te veel sloten met kroos en stankoverlast. Daar moeten we echt iets aan doen. Wat voor Amstelveen heel belangrijk is, is dat de kwaliteit van de Amstelveense stadswateren, dat die echt helemaal goed wordt. Daar was het mooie plan voor bedacht van de watertuin. Dat is door het oude DB een halfjaartje terug afgeschoten, tot onze grote spijt en ontevredenheid. Maar we kijken of het in een andere vorm toch weer opgepakt kan worden. En dat we met steun van een nieuwe coalitie daar toch mee verder kunnen. De overgang van Cardanus naar Aanzet heeft er niet voor gezorgd dat de wijkcentra minder wordt gewaardeerd. Dit blijkt uit een klanttevredenheidsonderzoek dat in november 2014 werd gehouden. De wijkcentra werden goed gewaardeerd en worden ook na de overgang van Cardanus naar Aanzet nog steeds goed gewaardeerd. En wat zijn de minpuntjes? De verbeterpunten, er zijn altijd dingen die beter kunnen. Is dat het wat persoonlijker lijkt te kunnen voor klanten. Ze vinden de herkenning niet altijd goed genoeg. De sfeer kan in het ene centrum misschien wat beter dan in het, wordt die ook beter beoordeeld dan in het andere centrum. Ik denk dat voor ons de uitdaging wordt om te zorgen dat we in alle centra het niveau halen van het beste centrum. Nou, zijn er nogal wat wijkcentra die verhuizen moesten of verbouwd worden? Waar gaat het dan om? Westwijk wordt helemaal herbouwd, dus daar is een tijdelijke locatie. Die is wel beperkter en we zijn nu heel erg aan het kijken of we bepaald soort activiteiten toch nog wel, bijvoorbeeld in tijdelijke accommodaties, tenten of zo, of op pleinen, kunnen gaan uitvoeren. Bij die verbouwingen en verhuizingen en zo, dreig je dan niet veel vrijwilligers te verliezen en bezoekers? Nee, op dit moment valt dat mee. Dat is altijd wel voor een aantal mensen de reden om eens te zeggen van nou, ik heb het nu 25 jaar gedaan, het was mooi. Maar het geeft ook vaak weer nieuwe groepen kansen. Jongeren zouden als gebruikers natuurlijk een positie kunnen gaan krijgen de komende tijd. En dan zullen we zeker met elkaar eraan werken om dat met jongeren op te bouwen. En dan ben je als jongere vanzelf de nieuwe vrijwilliger. In het Amsterdamse Bos wordt zaterdag 28 maart een bijzondere wedstrijd gehouden voor paard en ruiter die ook zeer aantrekkelijk is voor het publiek. Onze verslaggever Michiel Roedema zocht uit wat er precies gaat gebeuren of als u zondag of maandag een herhaling ziet wat er precies gebeurt. Er gaat hier een SGW plaatsvinden, dat is een samengestelde wedstrijd in de paardensport. Een samengestelde wedstrijd is normaal gesproken een wedstrijdvorm waarbij één deelnemer, dus een deelnemer met één paard, in 3 disciplines uitkomt. We hebben 280 deelnemers aanstaande zaterdag en die starten van 's morgens 9 tot 's avonds 5 uur. SGW Amsterdamse Bos is een eventingwedstrijd van de KNS, de Koninklijke Nederlandse Hippische Sportfederatie. En controleert hier de veiligheid van de paarden en de ruiters en het parcours. En het is een samengestelde wedstrijd waarbij gecrossed wordt over natuurlijke hindernissen in het Amsterdamse Bos. In principe kunnen diegenen zich inschrijven die bij de KNS, bij de Koninklijke Nederlandse Hippische Sportfederatie, zijn aangemeld. Die rijervaring hebben, die kunnen springen. Dat moet wel lang van tevoren gebeuren. Dat is al lang, heel lang van tevoren. In, geloof 26 januari is de inschrijving gestart. En het is dan ook meestal in een paar uur is het helemaal vol. Wat voor paarden en ruiters gaan er meedoen?
We hebben geprobeerd om dit ook voor ponies open te stellen. Dat komt niet heel vaak voor. SGW's zijn vaak voor paarden alleen. En er zijn aparte klassen, zeg maar, voor ponies. Dus de grote D- en E-ponies die laten wij ook meedoen. En paarden dus, ja. De meeste klachten die vorig jaar bij burgerraadsman binnenkwamen, hadden betrekking op sociale voorzieningen en werk en inkomen. Zo blijkt uit een royaalrapport 2014. We vroegen burgerraadsman Wim Bekkers welk soort klachten dat zijn. Nou, dat zijn vaak klachten dat mensen hun uitkering worden gekort omdat ze bepaalde documenten niet hebben ingeleverd of omdat ze niet voldoende solliciteren. Maar ook wel klachten over dat het niet klikt tussen de cliënt en de klantmanager. En dan willen ze een andere klantmanager. Nou, soms wordt daarin tegemoet gekomen als het echt heel duidelijk is voor mij ook en ook voor de leidinggevende van ja, deze relatie wordt nooit meer werkbaar. Maar vaak ook niet. En dan, ja, dan moeten cliënten soms even door de zure appel heen bijten. Ik heb ook wel gehoord van mensen die niet eens meer bij u klagen, omdat u toch altijd dienstwerk en inkomen gelijk geeft. Nou, dat zou kunnen. Ik ken ze niet, maar dat zou kunnen. Nee, want die komen niet naar u toe. Precies, dat is mogelijk. Dat is jammer, want zo is, zit ik niet in elkaar en zo werkt de functie ook niet. De regels zijn natuurlijk heel streng voor mensen die een bijstandsuitkering hebben. Ze hebben natuurlijk recht op de uitkering, maar er zijn ook plichten van werken en werk zoeken. En het begrip algemeen aanvaarde arbeid, dat is natuurlijk voor sommige mensen een lastig begrip, want dan zijn ze hoog opgeleid, maar dan moeten ze opeens gaan schoonmaken op de veiling. En dat is dan natuurlijk wel even slikken. Ellie Mekel richtte 35 jaar geleden de Concertina's op, een accordeongezelschap dat niet meer is weg te denken in Amstelveen. We spraken Ellie over de Lustrum. Concertina's bestaan 35 jaar. Er zitten mensen bij die zijn met hun 7e, 8e jaar begonnen bij mij. En die zijn er nog steeds. Een hele hechte band. Ze komen elke week bij elkaar, soms nog sterker als een familieband. Je ziet gewoon hoe die binding dan is met de mensen. En dat is een genot om naar te kijken en te beleven, zeg maar. Mensen trekken zich aan elkaar op. Welke passie drijft u om dit zo lang te doen? Muziek. Dat is maar één antwoord op. Muziek is zo goed voor mensen. Ik ben via piano, ik wilde vroeger toen ik klein was, heel graag piano spelen. En wij woonden in een arbeidswoning in Bovenkerk en dat ging niet. Die piano was eigenlijk veel te groot voor het kamertje. En mijn vader vond het ook wel erg duur, zo'n piano huren. En toen kwam ik bij een nichtje. En die had een klein accordeonnetje en daar was net op les gegaan. En toen zei mijn vader, kijk, dat is ook een klavier. Lijkt precies op een piano, ga dat maar doen. Het is veel makkelijker om op te bergen in huis. En het was veel goedkoper. En ik ben hem daar nog tot op de dag van vandaag heel dankbaar voor. Want accordeon, ja, dat was toch wat. Daar kon ik gewoon mee de deur uit. En een piano kan je niet op je rug nemen natuurlijk. Dus ik heb heel veel dingen gedaan. En ja, daardoor ben ik ook met de buurmeisjes begonnen om muzieknootjes te lezen. En toen een klein orkestje gestart in de huiskamer van mijn ouders. En ja, dat is uitgegroeid tot muziek maken gewoon met alle mensen. En ik heb daar zoveel voldoening van. Niet alleen van die muziek, maar ook wat het met de mensen doet. Maandag gaat de Hazesfilm Bloed, Zweet en Tranen landelijk in première, waaronder in Cinema Amstelveen. De film wordt vertoond in de Schouwburgzaal en de bezoeker kan rekenen op een Amsterdamse avondje uit in Amstelveen. Hazes, de zingende barkeeper. Ik werk voor IMI, Tim Griek. Johan Cruijff. IMI zit je werk echt zitten. Nou, het wordt een hele feestelijke avond. We hebben in de pauze en de afloop zanger Ramon Beense, die voor de gezellige muziek zorgt in de foyer. De bekende Hazeshits komen dan allemaal voorbij en iedereen kan meezingen. En na afloop is er ook voor iedereen een biertje en een bitterbal. Dus het wordt een hele leuke avond. Er zit een idee achter, denk ik, voor bier en bitterballen? Of niet? Dat past natuurlijk helemaal bij de zanger André Hazes, want daar gaat de film over. Bloed, zweet en tranen. En hij gaat aanstaande maandag in 130 bioscopen in première. En Cinema Amstelveen gaat ook mee. En we hebben inderdaad proberen aan te sluiten bij het thema van de film om de avond aan te kleden. En hoe komt het dat jullie hebben gekozen voor een feestelijke première?
Nou, vanaf augustus werken we met een nieuwe filmdistributeur. En we vertonen ook meerdere films op één avond en ook films in de grote zaal. En dat geeft ons nu de mogelijkheid om in dit soort grote evenementen mee te gaan. En daar op in te haken ook. Want voorheen hadden we alleen de filmzaal. En waren we niet in de gelegenheid altijd om hier bij mee te gaan. En nu wel. En dan tenslotte het weer. In de nacht naar zaterdag zijn er opklaringen en is het droog. Heel lokaal is een mistbank mogelijk. De temperatuur ligt net boven het vriespunt. De zuidelijke wind is zwak en neemt tegen de ochtend toe naar matig. Zaterdagochtend neemt de bewolking toe en volgt er weer regen en motregen. Het wordt ongeveer 11 graden. De wind neemt verder toe naar vrij krachtig. Ook zondag valt er flink wat regen. De temperatuur ligt dan rond de 10 graden. De wind blijft matig tot vrij krachtig. En komt uit het zuidwesten. Maandag is het overwegend bewolkt en er valt regen. Bij een aanhoudende westenwind wordt het 11 graden. Dit was het RTV Nieuws van vrijdag 27 maart, gevolgd door het weekoverzicht. Ik wens u een heel prettig weekend en graag tot maandag.